Ja, van de morgen waren we wekker met deze oproep in de Maaskrant. Misschien helemaal even lezen. Even tot 10 tellen. Het is een oproep van SGP-leider Kees van der Staaij. En het is de bedoeling dat hij zou, als je nog wat langer tot 10 tellen, dat kind dat heel wat narigheid besparen. Zo zei hij dat. Het is ook een oproep tegen de verhudding in de maatschappij, die het vooral online ook te vernemen is. En los van de SGP kwam Sieren juster met een orencampagne Doe eens lief. Dat is een campagne om mensen bewust te maken van asociaal gedrag. 146.571 scheldtweets met het woord kanker in 2018. In 2018 is 53.265 keer het woord klootzak getweet. Doe eens lief. Dank je wel. Namens het internet en Sieren. Ja, onbegrijpelijk dat dat zo vaak gebeurt. Die cijfers die koer ik net, maar ik kan me het wel vaststellen. Joyce, we hebben uitnodigen om daarover te praten. Je bent bekend als een van de Friesen die het Tjin Zwarte Piet is. Hij is voor actie viert, best zichtbaar west, kranten, nou neem maar op. En dan komen er ook al die reacties op. Heeft dit echt nodig? Doe eens lief, nooit data? Nou, ik denk net zozeer dat ik het nodig ga naar mij toe, maar dat we het in het algemeen nodig gaan meer in de maatschappij. Dat is in plaats van kraken, dat ze elkaar complimenten juist. En de focus op het positieve in plaats van het negatieve. Er is ook nog negatiefs in de wereld. Dus als we dan ook nog zelf dat voeden. Snap ik, maar er ben net een heel soort mensen, of ik heb in ieder geval beeldjes van mensen die het net heel erg leef. Klopt dat? Of is dat een statement? Dan een statement, ja. Soms wel. Wat is er bij daar gebeurd? Kist me eens even op schreeuwen, er is dan Zwarte Piet, die discussie die vieren we nou net, maar daar bist ergens voor. Wat gebeurt er dan in Nederland als je ergens verstaan? Ik denk dat het er echt van al hing het west verstist, want het enige roept heftigere emoties op dan het oren. En dit is gewoon iets wat hele prutte heftige emoties bij een hele prutte mensen kan oproepen. Dus ja, wat er dan gebeurt is dat al je berichtjes krijgt op al je kanalen, waar mensen die uitschelden. Wat voor kanaal binnen dan? Facebook, social media. Ja, Twitter, Instagram. Ja, en daar bist al je zichtbaar op? Ja. Dat heeft al hier? Ja. En wat, kun je misschien iets vertellen wat er dan gebeurt? Stel je voor de bist op televisie west, als een interview, wat komt er dan los? Meningen van andere mensen die ze graag om die kwijt willen. Ja. En sommige bij sommigen is er net tot zien telt en bij sommigen wel. En bij de meningen weer wordt tot zien is telt, daar ken ik soms iets mee. Want kritiek is, als het opbouwende kritiek is, dan kan het mij nemen. Maar als het alleen maar een beetje proberen die kapot te maken, ja, dan liet ik het lezen. Ja. Bekend fenomeen bij je? Want je zit er bij de bron. Ja, het gaat zo makkelijk binnen een incident. Voor je weet staat op Twitter en andere social media en iedereen had er een mening over. Maar deze media, ja, men zei het er heel gauw op in plaats van dat we in gesprek beginnen, met elkaar. Maar ben je wel eens voor klootzak uitscholden? Want ik bedoel, dat gebeurt 52.000 keer per jaar. Ongetwijfeld, maar reageren we net meer op. Nee, hè? Nee, ja. Maar ik net persoonlijk dat je zelf eens een keer iets maken? Nee? Oké. Nou, gelukkig. Want dat is natuurlijk net leuk. Er komen dus 12 van die campagnes. Dit is SGP. Nou, dat is natuurlijk prachtig dat hij dat zei in de tijd van campagne. Echt mooi. Maar die Sieren-campagne daarvan, steeds een heel soort mensen. Nou ja, leuk. Doe eens lief. Ja. Toch hebben wij bij die eventjes vregen, en dat is wel, vond ik zelf wel opmerkelijk, van Kisto, dat is een vlogger, Kisto een vlogmaatje van het moment dat Steven wat berichten iepenmakkers. Toen heeft zo'n november net zien wat er op die zijn is, hè, bij Omroep Friesland. Nee, ik negeer, ik zie de comments net, die ging net lezen. Nee. Oké, de heeft de commentaren dus net lezen en vanmiddag heeft dat wel dienen, heeft het ook filmt. Varus, ik heb even naar zien. Oké, even wat reacties die wat persoonlijk waren. Is waarom niet binnen we van die trut af, ken die trut met die Jerry terug naar Ghana, waar die vent vandaan komt. Dom wief, wie ek, bij u zijn rotzaak, vies, sjonkwief. En dan wat leuk en aardig van, pleur op mij dat kutwief. En dat onder het zet, Friesland Utraapje teef. Wat kregen we dan? Rotsnol, kielhalen, hoer, lelijkwijf ook nog aanpakken. De intelligente blik van een koe ziet men niet bij Joyce Toscanini. Nou, interessante reacties al hier. En doe eens lief, zit er net bij, zeg maar. Ja, ik zeg toch wel dat het iets van die doet, klopt dat? Is dat zo leest? Ja, tuurlijk. Alleen hoe gist er mij om? Bij hele prutte dingen ken ik echt wel
Ja, sommige dingen gingen gewoon langs me heen. Maar ja, soms, tuurlijk binnen soms dingen die rijdt je. Ik ben een mees, ik ben geen robot. Maar dus, wat rekt hij dan? Is dat schelden of is het... Nee, het is meer dat ik soms ook verdrietig van dingen. Dat ik bijvoorbeeld, dit wie dan een blokkeervries die reageerde van... een beetje lief doen bij de rechtszaak als er is, maar ondertussen wel demonstreren. En dan denk ik, ja, maar ik wie dat juist omdat ik echt Jim kant van het verhaal weer. En dat hoeft net per se anti en dan action Jim te wezen. Nee, ik viel me echt verbonden met Jim als Fries. En ik als we compleet... hebben een compleet oren mening ergens hoor. En dat ben wel van die dingen waar ik soms verdrietig van ben. Omdat ik denk, hé jongen, waarom zus het zo zwart-wit, zeg maar. En dan, dat zijn wel dingen die me rijden. Maar dan liet ik het echt wel los. Maar ik denk van, ja, maar ik ken er niks aan dan. Dus ik moet het los laten. En dan kan ik wel daardoor niet zitten. Maar... Ja, maar daar is toch heel veel toe die heen kregen. Orenmensen kunnen echt natuurlijk. En Jenny Douwers heeft waarschijnlijk net altijd de leuke tweets kregen van mensen die het zin hebben binnen. Wat is dat toch, dat mensen zo makkelijk die voor hoer uitskellen? Of wat voor rare makkelijk is voor hoer is natuurlijk omdat ik een vrouw ben. En ja... Nou ja, of klootzak of kanker. Kanker komt echt heel vaak Ja, dat, ja. Er wordt nergens in de wereld zo volle mij ziekteschulden als in Nederland. Ja, is dat zo? Ja, dat heeft kennelijk iets met Calvinisme te krijgen, heb ik je het opzocht. Oh. Waarbij het blijkt dat, dan heb je dat verzinnen. Kanker te krijgen, dat heb je dan verzinnen. Dat is een idee van iemand die het opzocht heeft. Ja, maar goed, ik ga een verwensing krijgen voor baarmoederhalskanker. Ja. Echt weer? Ja, dat weer live tijdens de demonstratie, tijdens de stilte-demonstratie. En al je stil. Demonstranten, of de meesten die daaromheen ek, omdat ze stil waren van, nou, wat gebeurt er? Want de intocht komt bijna langs. Die vrouw, en die Iep naar Holland, die zei, ik hoop dat je nooit kinderen krijgt. En ik hoop dat je baarmoederhalskanker krijgt. Dat wens ik je toe. En ik krekte je 2 weken daarvoor dat ik kieste zijn bij de eierstokken. Werd er ook verminderd terug bij winnen. En een verhoogde kans op baarmoederhalskanker. En dat is iets wat ik denk, wow, oké. Dit viel ik even. Maar dan liet ik het los en denk, oké, dit komt uit een plek van haat. Er is iets met die vrouw waarom ze zo leuk is. En ik stuur die liefde terug. En dat het mag geheeld worden, steeds maar. Ongelooflijk. Ja, en dan liet ik het los en dan dacht ik, oké. Maar wat het dus wol, ja dat klinkt raar, maar dat is het dus wol net achter de computer. Nee, maar dit is wel een van de weinigen die dat echt, die vrouw had merkt bij de rechtszaak. Die is me al continu... Maar dat komt zo, want als doe is lief, maar wat zou dat nou, wat zou je naar haar brengen kunnen om dan die leefdevloei te litten, dat er begrip komt, of is dat soms gewoon niet onmogelijk? Nou, dat probeer ik wel. Daarom heb ik de gesprekken, maar ook waar, bij de rechtbank of bij mijn thuis. Dus maar die vrouw ook, ja, inderdaad, probeert te luisteren en iepen te stien. En ja, voor sommige mensen is dat echt heel moeilijk. Oké. Goh, nou ja, zo, dat is een heftig voorbeeld. Ja, dat is echt heel pittig. Wat was deze? Dit is de campagne Doe eens lief. Doe eens lief. Er zijn natuurlijk nog een heel soort die dit net doen. Maar wat is Doe eens lief? Nou, Doe eens lief is inderdaad tot 10 tellen en echt lezen of luisteren, hè, online of offline, naar de oor. En dan inderdaad even tot 10 tellen. En proberen echt van, hé, maar uit wat voor standpunt komt dat? En waar komt dat bij? Want omdat ik luisterde ek bij de rechtszaak, om dat voorbeeld nog even te noemen, kon ik ze begrijpen. In plaats van dat ik zeg, belachelijk. Nee, oké. Maar waarom maakt ze die keus? Dat is volle interessant. Dat kun je inleven en dan kun je denken, oké. En dan kun je meer lief van. Hè? En dan kun je meer begrip tonen. Dus doe eens lief. Ja, dwar te luisteren. En dwar net gelijk die oordeel te jou. Want dan vind ik die volle dapperder dan wanneer het een beetje geskeld is voor een computer. Want dat kan iedereen wel. Okay. Dat is lekker simpel. Ja, dwar even te stien en te luisteren. Nou, dankjewel. Bedankt dat je het vertellen woest. En dat is die Saïr bestel, dus ik maak die vlog, want dat is pittig genoeg. Had je het idee dat met deze campagne dat die mensen bereiken die daar vooruit maakt? Ik hoop het. Als het zei van doe eens lief, misschien willen ze erom herinnerd van, oh ja, behandelen anders zou je ook behandeld wil worden. Nou, misschien wordt dat doe eens lief, is erom herinnerd. I don't know. Ja. Nou, het we niks door, dan weet het zeker. Nee, daarom. Zeker. Dan willen we sowieso de slag. Mooi, ik zoek ze van alle reageerders nog eens even. Leef, voor straks op internet.